Iaho, Kadochikok, cu deporte. Dapat mostrar que o Yankees e A-Rod lo vai guerra e vai home run bonus de $6 milhões, pero Yankees e A-Rod está abraçando outro já, a chegar num acordo que lo vai split a diferença e dar uma instância caricativa que A-Rod escolher $3 milhões. Assim, A-Rod e Yankees será paz arriba e bonus. A jovem kitesurfer Annabelle van Westerop está em training para de 3 anos de Tarifa Kitesurfing World Championship. Para um bom kitesurfer, não somente de água bom se treina, pero me ter visitar gym regularmente para mais força e também trecha boa condição. Ik ben nu ongeveer sinds een jaar aan het trainen in de gym. En dat is bijna het belangrijkste gedeelte van het trainen. Gewoon om je lichaam sterk te houden. Zeker met het kitesurfen komt je lichaam vaak onder veel druk te staan. Dus harde crashes, harde landingen. En daar komen dus blessures bij kijken natuurlijk. En door je lichaam sterk te houden in de gym voorkom je, of at least heb je minder kans dat je blessures oploopt. Een jaar hard bezig dan? Ja, ik ben nu sinds een jaar echt hard in de gym en daarnaast natuurlijk ook veel met kiten aan het trainen. Dus bijna elke dag naar het strand gaan om in het water te trainen met mijn tricks. Het water, gaat het naar je zin? Ja hoor. Ja, je probeert natuurlijk elke dag om je best te doen, om je oude tricks te landen en heel consistent daarin te worden. Maar ook om nieuwe dingen te leren die je dan weer op de wedstrijden kan laten zien. Heb je een coach speciaal wanneer je traint op zee? Nee, jammer genoeg is het kitesurfen nog heel erg jong. Dus ja, ik doe het verder zelf. Dus ik ben heel blij met Aldrik als mijn coach. Coach hier in Ja. de gym, ja. Ja. Je was op de 5e plaats voor de freestyle. Hè. Wat denk je nu? Hoe het zal gaan in de Open Championship? Ik heb tot nu toe de eerste 2 stops van de World Tour ben ik 50 geworden. En ik hoop at least de top 5 te kunnen behouden voor dit jaar. En als het gaat lukken om weer op het podium te zien te komen. Zie je dat hard trainen, dat is beloond? Absoluut. Ik heb toevallig in de vorige wedstrijd in Venezuela was ik de eerste vrouw om een bepaalde trick te landen. De double S-bend to blind. En ja, dat is dan al het harde werk wat je erin stopt. Ja, dat pays af. Zeker weten. Het is een zo bekende sport hier op Aruba, maar toch krijg je veel steun om door te gaan? Nou, voornamelijk de steun hier in de gym is een groot gedeelte voor mij. Dat helpt mij ontzettend. En verder, weet je, de gratis sportmassages. Ik kan naar de chiropractor gaan wanneer dat nodig is. En dat soort dingen helpen heel erg. Zo tot nu toe ben je tevreden hoe het gaat voor het Open Championship? Absoluut. Ik kan niet wachten om de rest van het jaar te gaan. Ik ga nu 2 maanden naar Europa voor wedstrijden in Spanje, Canarische eilanden en Duitsland. Dus we gaan zien hoe het daar gaat. Kitesurfer Annabelle van Westerop lo dat in high winds também e nós estamos classe de éxito. Ronnie? Danke, Kadochi.